denkt dat hij geen macht heeft over jou. Je denkt dat hij niet hard werkt voor jou. En nou ligt hij een bedje, hij provoceert jou. Hij provoceert jou. Hij provoceert jou. Hij provoceert jou. Je bent met je klik en nog steeds onzichtbaar. Je zit in een chronische dip, maar je wil erbij horen, dus doe het daar. Alsof er niets is wat jou raakt. Maar vriendin, niets is minder waar. Op de kruispunt daar sta jij in de hoop dat je wordt geraakt. Zonder besef van waar jij nu staat. Tussen twee werelden, tussen twee heren. Wie ga je dienen, de rug toekeren? Wees verstandig, trap op je hart. Sta open voor Christus, een nieuwe start. Ga mee tegen hem die jou verleidt. Ga niet mee, vermijd de kans op spijt. Een Christen zijn is moeilijk, weet precies hoe jij je voelt.